bij het programma Gewest Friesland. We zijn er alle weken met reportages uit van gewest tot gewest. Dat get iets tussen 1964 en 2002 uitgestuurd waar. En redacteur van Friesland weer Johan van der Zee. Bij hem zitten we aan de keukentafel om te vertellen over die dingen die uitgestuurd worden. En dan gaan we naar 1993, wist het nog? Een megapark. Jazeker. Ja, mooi hè? Ja, dat spelen. Want ik ben het doe, net als mij, ik nog in Heerenveen. Ja. En nee, dat spelen daar ook Grieselijk. Prachtige discussie. Ja, en daarvoor dreeg het in de buurt van de Jouwer. In de Harskeveenpolder ongeveer. Ja. Daar zou het eerst komen. Ja. Daar hebben we echt filmen. Een dramatische hoorzitting. Ja. Daar is het om een of andere reden net komen. Dus de geruchten weer dat er vliegtuig vol industriëlen daar al omskarrelen. Maar goed, daar waren het net. En hier soort dus wel weer. Ja. En je waren het ook. Ja, je waren het ook. Nou ja, het is het niks. Waren eerst neer. Het is niks worden, maar nee, het wordt nog wat. Maar we praten nu in de discussie vooral. Provincie inzetten met een heel grut industrieterrein. Komen van alleen maar grutte bedrijven. Ja. En Frans Bouwers, de wethouder van Heerenveen, die waren eigenlijk vooruitscoot en die moest dat maar verdedigen. Ja. Er komen een heel soort politici aan. Zullen we het eerst even zien? Ja. Dit is het land waar het megapark moet komen. Vlakbij Heerenveen, 250 hectare groot. Volgens het bureau Pricewaterhouse Plant Location uit Brussel is het Europa's meest geschikte terrein voor de vestiging van grote, internationaal opererende bedrijven. Nu lopen er koeien en wonen er weinig mensen. Die mensen willen daar helemaal niet weg. Het is ook zonde voor de duinen. Moeten we maar eens kijken hoe mooi ze het hier hebben. Ja, je moet zo'n plek weer vinden. Dat is de kunst. Want het ligt niet meer voor het oprapen overal. Maar je krijgt natuurlijk wel geld voor het huis. En voor... Ja. Geld is ook niet alles. Nee, het is, een plekje krijg je nooit weer terug. Het steek je even, je zit dicht bij Heerenveen. En je zit er toch eigenlijk genoeg vanaf. Maar de reeën die komen hier voor de deur. De verzanden lopen tussen de kip in. Dat is iets waar je dan echt mist. Of je moet weer zoiets vinden. Maar ja, iedereen die stroopt erop. In de brief stond dat de boerderijen en de woonhuizen op de mobilisatieweg dat die door de provincie zullen opgekocht worden wanneer de megaplannen door zullen gaan. Dat houdt dus in dat de hele mobilisatieweg verdwijnt. En nu is het een hele onzekere situatie voor ons. Want ja, wat moeten we nu verder natuurlijk? Het is een vraag. Nou ja, wij hebben hier altijd plezierig gewoond. In een hele mooie omgeving. En nou ja, daar ga je natuurlijk... dan gaat je niet in de koude kleren zitten dat je hier dan weg moet. We zijn heel bang dat er weer wordt gezegd van... jullie hebben emotionele argumenten, dus dat is niet zakelijk. En dat ze dan niet zullen luisteren. En dat is natuurlijk heel erg frustrerend. Want natuurlijk heb je als bewoners emotionele argumenten. Maar je hebt als inwoner van Friesland ook heel veel zakelijke argumenten... waarom je vindt dat het niet in Friesland hoort. Want het is niet alleen zo, tenminste dat geldt voor mij... dat ik tegen omdat het alleen hier is. Maar ik ben gewoon tegen zo'n heel grootschalig megapark. Tegenstanders van de grootschalige industrievestiging bij Heerenveen... verenigden zich in de actiegroep Megapark Nee. Ze nodigden leden van provinciale staten uit het gebied te komen bekijken. Op de fiets. Weet je wat nou het beroerd is? Dat vind ik tenminste. Daar binnen te volle mensen van actiegroepen of protesteerders die menen dat alles wat ze naar voren brengen, dat de terugslag houdt. Nou, dat is net zo. Dat komt naast al het oren en op grond van al die argumenten wat het keersen worden. Ja, maar die besluitvorming is net dat jij die om mij net zeggen. Dat is het. Dat jij die om mij net zeggen. Alleen, je hebben natuurlijk wel een bepaalde haatlijnen die je loeken. En dat is, en dat ben je verplicht als provinciaal bestuurder, je wil hier een stuk werkgelegenheid in deze provincie hebben. En je wil alle middels ongrijpen om dat te komen. En dan moet je afwagen of dit wel of net een goed middel is. Nou, dat ben je met de handen. Ja. Om het gemeentebestuur van Heerenveen duidelijk te maken dat het grote bedrijventerrein daar niet moet komen,
organiseerde de actiegroep een megamars. Megapark, nee! Megapark, nee! Het is heel slecht onderbouwd precies wat dat megapark gaat betekenen voor de werkgelegenheid. Wat je wel hier direct merkt, is dat er een aantal boeren zullen verdwijnen. Dus direct gaat het al ten koste van een aantal boeren. En niet alleen van die boeren, maar ook van bedrijven die afhankelijk van die boeren zijn. Dat zijn de loonbedrijven en dat is de smederij. En dat hele megaparkplan, dat is echt op drijfzand gebouwd. En wanneer je dan leest, bijvoorbeeld, dat in Lyon een derde van het park na 12 jaar nog maar bebouwd is. En in Groningen ook, dat er honderden hectares nog braak liggen. Ja, dan denk je, als je hier eenmaal weg bent dan, en je komt hier na 12 jaar terug, en er zou dan alles braak liggen. Ik denk dat het hier dan nog pijnlijker is dan nu alvast. De ergste tegenstand kan je natuurlijk nooit helemaal wegnemen, omdat mensen nou één keer moeten verhuizen. Maar je moet het altijd afwegen tegen een wat groter belang natuurlijk. En dat grotere belang, dat is natuurlijk toch de grote werkloosheid in deze provincie. En de noodzaak om nieuwe initiatieven te nemen om de teruglopende werkgelegenheid in andere sectoren op te kunnen vangen. Maar wij zijn van plan om op basis van argumenten, en dan mogen de emoties er wel bij zijn, maar ze moeten niet de discussie belasten. Maar dan op basis van argumenten, want daar zitten wij voor, om op basis van argumenten een keuze te maken. En dat zijn wij nog steeds van plan. En wij hebben het algemeen belang hebben wij te dienen en daarvoor zijn we ingehuurd. En het is natuurlijk zo, zoals net ook al gezegd is, er worden bepaalde belangen van burgers, die worden daar behoorlijk aangegrepen. Ik kan me heel goed voorstellen dat als je daar prettig woont en je moet daar verdwijnen, dat dat consequenties heeft. Maar er wordt met de mensen gepraat, er wordt een goede taxatiewaarde gegeven voor hun woningen, voor hun bezit. Het gaat in overleg. Het is niet zo dat wij als gemeentebestuur maar doordrammen en daar zo gauw en zo snel mogelijk een prestigieus park uit de grond willen halen. Bekendmaken van de voorlopige uitslag van de handtekeningenactie. Voorlopig, omdat nog steeds handtekeningen binnenstromen. Wij gaan dus door met de handtekeningenactie. Steeds meer mensen die twijfelden zijn nu tegen. Wij zijn uitermate tevreden over het resultaat, vooral omdat we in een zeer korte tijd en in de vakantieperiode deze omvangrijke actie moesten uitvoeren. Dan nu de einduitslag. Als je deze demonstratie ziet en je hoort van het aantal handtekeningen, ruim 12.000, terwijl Heerenveen een bevolking heeft van 37.000 mensen, dan moeten wij concluderen dat er geen draagvlak is voor zo'n megapark. En dan moet je daar als politiek ook rekening mee houden. Dus ik hoop inderdaad dat op de raadsvergadering de partijen, die 3 grote partijen, een andere mening zullen hebben. Ik denk dat op dit moment toch wel dus teneur vanuit het college is. Wij geloven erin. Wij vinden dus dat je moet proberen om deze route in te gaan. En het is wel zo dat wij dus de uitslag van de telefonische enquête ook op zijn merites moeten beoordelen. Ook zwaar weegt hoe daar reacties zijn. Handtekenactie moeten wij bekijken. Op dit moment met wat we aan toch mening hebben, is het een positieve grondhouding naar het voorstel om het wel door te laten gaan. Uit de telefonische enquête blijkt dat 42% van de bevolking tegen het megapark is. B&W van Heerenveen stellen de raad vanavond voor met de plannen door te gaan. De kinderen spelen hier heerlijk in deze natuurlijke omgeving. Zij imiteren het boerenleven en leren spelenderwijs met respect omgaan met de natuur.
De argumenten die vandaag ook weer de revue passeerden, die hebben we al eerder gehoord. Ik kan het wel begrijpen en dat men emotioneel reageert. Maar dat het nu echt steekhoudende argumenten zijn of zwaar wegen, nee. En wie beslist er nou eigenlijk? Dat is de gemeente beslist, de provincie beslist, maar ook het Rijk zal over de brug moeten komen en in Brussel. Provinciale staten van Friesland praten morgen over het megapark. Ook hier komt een voorstel aan de orde om in te stemmen met de plannen voor het internationale bedrijventerrein. Jongen, in 93. En of we nou weer omsjoggen naar dat industrieterrein. Ja, het is een mooi industrieterrein. Ja, het is een prachtig industrieterrein. Ja, maar geen grutten. Nee, nou ja, er komen nog een keer grutten. Maar dat zijn molkenfabrieken. Ja, ja, maar goed, dat is een industrie. Jawel, maar dat leveren net zoveel arbeidskrachten op als wat ze doen zijn. Dat Hewlett Packard en al die dingen die daar komen zo. Nee. Waarom werken ze ook net? Die mensen die dus nee zijn, die eigenlijk gelijk. Dat is mij vol. Ja. Het goed en er waren niks aan. Ja, er is in Europa nog maar één staan en dat is bij Lyon in de buurt. Daar waar ik heel tijd, dat is in de krant stikken over het grote park bij Lyon en zo soort dan bij Heerenveen worden. Nou, dat is niet worden. Deficit van de Friese politiek, doe. Beetje wel. Ja. Als je dat nou beschouwt, met de kennis van toen. Ja, precies. Ja. Maar er wordt nou zeker zijn van ja, monsieur, het komt nou nog goed. Het komt nou nog goed. Nou, we zullen zien dat het goed komt. We gaan even naar, op een Heerenveen, want er staat een beeldje van Sjouke Gappema bij het gemeentehuis. Ja. En het beeldje dat was onderwerp van een tentoonstelling. Ja. En Sjouke was omkroond, dat Sjouke Crusoe. Ja? Ja, Robinson Crusoe komt uit Heerenveen. Dat is duidelijk als wat. Ja. Nou, de Weerdoe in het museum in Heerenveen een hele creatieve man. Geerdink. En die betocht dit soort dingen. En die maakte er een prachtige show. En daar kwam de ambassadeur van Australië erbij. En nou ja, iedereen leerde dat Crusoe die mat wel uit Heerenveen komt. Zullen we eens eerst naar de Australische ambassadeur? It's a copy of the big statue. Look at him, bare feet. He cannot afford shoes, old cloth, and then his cap in his hand, waving to his mother, standing on the quay, saying farewell. And I do hope that you will put it on your table, and I do hope that you will watch it for many, many years in good health. Ik kwam op een gegeven moment langs dit beeldje dat bij het gemeentehuis van Heerenveen stond. En mijn oog viel op het opschrift op de sokkel. En daar staat dat Sjouke Gabbes, een scheepsjongen uit Heerenveen, model zou hebben gestaan voor Robinson Crusoe. Nou, dat vond ik zo'n intrigerend gegeven dat ik dacht, nou, daar zit een tentoonstelling in. Het museum Willem van Haren in Heerenveen haalde Sjouke Gabbes en zijn schipper Willem de Vlaming terug in de tijd om de tentoonstelling nog geloofwaardiger te maken. Daar ben je aan land gegaan. Ja, daar ben je gebleven. Ja, gelukkig wel weer terug. Ja, inderdaad. Ja. De Engelsen hebben me opgebracht. Prachtig. Ja. En toen zijn we naar het eiland gegaan. En u weet, scheurbuik is een kwestie van eten en drinken. Hij heeft daar aan het eiland zijn vruchten gevonden. Maar, stoute jongen dat hij was, hij kwam niet weer terug. Wij zijn hem kwijtgeraakt. Ja, dat klopt. U begrijpt, ik was natuurlijk radeloos en reddeloos. Hè? Ik bleef daarachter. Ik kon niemand meer vinden. Ik ging de verkeerde kant uit. En op een gegeven moment bereikte ik een hoogte.
Ik keek naar beneden en toen zag ik de zee. Daar ben ik heen gegaan. Maar er was niemand meer. Echt officieel werd het toen de ambassadeur van Australië de tentoonstelling afgelopen zaterdag kwam openen. Zou Sjouke Gabbers toch model hebben gestaan voor Robinson Crusoe? We zijn in de theorie gedoken. En die theorie is afkomstig van een Amerikaanse Robinson Crusoe-kenner. Een zekere meneer Lucius L. Hubbard. En die beweert dat Daniel Defoe, de schrijver van Robinson Crusoe, dat hij zich heeft laten inspireren door een Nederlands boek dat 10 jaar eerder uitkwam dan Robinson Crusoe. En in dat Nederlandse boek, daar komt een verhaal in voor van een schipbreukeling die avonturen beleeft op een onbewoond eiland. En dat verhaal lijkt zoveel op Daniel Defoe's Robinson Crusoe, dat die meneer Hubbard heeft gezegd, Defoe moet dat Nederlandse verhaal hebben gekend. Hoe verbeeld je de avonturen van deze scheepsjongen? Nou, we hebben voor de oplossing gekozen om dat gedeeltelijk in de vorm van een strip te doen. Er was een bestaande strip, Corrie de Scheepsjongen, van Bob de Moor, de achtergrondtekenaar van Kuifje. En we hebben toestemming gekregen van de uitgeverij om die strip eigenlijk helemaal weer uit elkaar te halen. Want er zijn 6 verschillende delen verschenen. En om ons heel eigen stripverhaal opnieuw samen te stellen. En op die manier hebben we nieuwe teksten geschreven. En zo vertellen we de avonturen van deze Sjouke Gabbers. Die nacht zongen er zangen oer de wegen, verwaaiden lieten oer het witte zon. Het zotte wetter spotte Ingmoel en Eren. Die nacht. En in Kaap de Goede Hoop, daar ontmoette ik een jonge scheepsgezel die enige weken in het ziekenhuis, in het hospitaal had gelegen. Hij had een val gemaakt in het luik en had een enige hersenschudding. Hij vroeg mij of hij met het volgende schip, hij was gekomen met de Ittersum, en mijn schip heette de Geelvink. En toen heb ik hem aangenomen als scheepsjongen om de verdere reis vanuit Kaap de Goede Hoop naar het Zuidland mee te mogen maken. Klopt het, Sjouke? Dat klopt. Dat klopt precies. We hebben geprobeerd om de tentoonstelling wat spannend te maken voor kinderen. Dus dat betekent dat eigenlijk is niets in de tentoonstelling zomaar te zien. Je moet er moeite voor doen om iets te zien. We hebben ook gezegd, dat verhaal van die Sjouke Gabbers, dat leest eigenlijk als een spannend jongensboek. Dus we hebben alle informatie die de tentoonstelling geeft, hebben we in grote boeken verstopt die je zelf open moet doen. En dus achter elk boek zit eigenlijk een verrassing van wat komt daar nu weer achter vandaan. En op die manier hebben we de tentoonstelling zo spannend mogelijk proberen te maken. Verdworen ze nog geen seconde letter. Wezens omtrent gelijk in taal en denken, flusterend worden, dit geen oog versteekt. It's a wonderful story. What did happen to the young sailor from Yerevan? Do we know? Will we ever know? Despite the certainty of some principal sponsors of this exhibition. It is perhaps best left as a mystery. But it is an intriguing story.
There is no doubt about it. And I officially declare open this wonderful exhibition. Thank you so much. Er zijn wel een hele hoop vraagtekens waar gewoon het antwoord denk ik nooit op gegeven zal worden. Dus of Sjouke Gabbers werkelijk Robinson Crusoe was, dat zal denk ik altijd een groot mysterie blijven. Maar dat is misschien juist ook de aantrekkingskracht van de tentoonstelling. Sjouke Gabbers is afkomstig uit Heerenveen, Nijenhaske, waar hij geboren en getogen is. Het verhaal dat spreekt mij zeer aan en ik geloof erin. Zou Daniel Defoe zijn boek gebaseerd hebben op deze verhalen? Voor mij heeft hij dat op zijn leven gemaakt. Ja, denk ik ook. Daar ben ik heel zeker van. Ja. En spreekt u nu als Sjouke Gabbers? Ik spreek als Sjouke Gabbers. Reportage uit 1994, wie dat. Je meer mooi in een stemmer, ik nog op achtergrond, zo prachtig. Maar Hins ik gelijk, zo'n Defoe dat dit Crusoe naar Sjouke Gabbers maar kreunen. Dat denk ik niet. Nee. Dat is gewoon betocht. Ja, dat is leuk, mooie tekening. Ja, maar nee. En de koers die we helemaal uitleven in toneelspelers die een rol spelen. Hè? Ja, zeker. Nou ja, de neemt het correct, maar dat is natuurlijk wel een beetje mijn schuld. Ja. Nou ja, weekend ben we er weer met het programma Gewest Friesland en dan hebben we op een reportages uit van Gewest. Het Gewest zat die uitgestuurd waren tussen 1968 en 1964 en 2002, 2004.